Ik zou zeggen, die handen stevig tegen elkaar en dan zingen we met z'n allen. Yeah. Dames en heren, Tony Konings! Dankjewel. Wat een feestje, Tony, wat een feestje. Absoluut. Dankjewel. Leuk om je te zien. Hoi, dan breken ze mich de boelie af. Was ze goed of was ze goed?